Je moet toch goed opzetten. Alle double freezer. Ja, dat moet erop. Kijk achter je. Jij! Hallo. Oeps. Hallo. Wie is die man met die min hoedens op zijn kop? Marcus, zet vir jou ook 'n hoed op, jong. Oké, ik wil mijn goed op. Nee, het is sweet. Ik weet, ja, zo heb ik genoeg. Maar die zijn slim. Het zijn is sweet, maar super mooi. Daar is sy seun. Jy lyk nou baie mooi. Hallo, Hallo weer. Wanneer? Goed, dankie met jou. Alles recht, niet lekker. Dis reg. Happy feestdag, toch? Andre, het jy nou gister gekry? Wat? Matt, where's your hat? Matt, put on your hat. Het rijmt nogal. That's it. That's great. Terug maar. Lulas, wat gaan aan, jong? Jy het, Oh, lieve land. sien dat jy te veel wyn gedrink. Wat is dit? Suiker. Maar Jullie van hier toch voor jullie? jy is nou 5 geweest, né? 6. Nie 4, né? 6. Was jy nou 6 geweest? Nee, 7. Dat is niet afval dat. En die staat van de patiënten, hij is neer die scanner, alles voor het bezoeken passeren. Brood, water, het is niet Kijk daar, de maat kan nog voor. Maar de spoor is niet toe. Wil je nog een Niet daar. Kom, kijk eens af. Ja, dat is zeker een tijd. En dan 50 minuten in de komen weer. Ik vind het weer lekker leuk. En dan kan je weer kijken. Joh, je lang je de. Nee, Nee? ja. Ja, nog lekker voor dat, ja. Standaard differentiëren het allemaal weer zo. Een vlekje, dit is zo'n vlekje. Vlekje, ach ja. Wat is dat?
dit zien? Flut in dekken. Flut. Ja. Zit op je grond. Dit vind ik maar net van mijn. Ja, ik ben wel in. Wat heb jij gezegd? Wat is de story wat ik heb gezegd? Nog een Dank je, André. Ja. Dank je, Heb je daar gekeken? En die van de merken. Laat jou van hier laten. Dat is mogelijk. Het is wat je wil. Wat is dit? Dus in gewoon in Davian. Oh, cool. Dat is mijn Ja, ja. Baie lekker, né? Ja, en die zit van de binnen op. En die is van Wouden. Vet, Marco. Nee, dit is een mes. Sien wat ek ook sien. Ons familie van manne is groot. Ik denk is er een klein mannetje nog in Wat voor Marco? Ja. Dit is ook trouwens. Wat is het? Ja, ja, mooi. Dankie. Stop, stop weer. En dan meer? Maar van mijn kant is dat en weer komt door. Ja. Ja. Ja, ja, ja. Oh, ja, lekker. Dank je. En wie? Ja, ja, dat. Ja. Ik denk dat het is. Ze korkie. Goeie trek, ouder. Moet je me dan nog een verrassing houden? Dat is mooi, ja, dat is mooi. Kom eens lees gou wat sê hulle. Dis mos jou verjaarsdag. En ek wil net sê dat jy nog baie jong, aantreklik en gesond bent. Maar ek dink nie ek sal my lag van hou nie. Sing het over toch en mama. Daai. Pijling, Carly. Lijkt het op pijling? Ja, dis 'n cool. Het lijkt het op pijling. Goeie man. Dankie, Carly. Kijk, nou kom je door. Sy het wat jy kan sê. Ja, wat Sy moet sê op die. Kom maar leuk. Laat jy dit wel. Ik heb je pressen. Ik heb het helemaal zien. Oh, Marco. Hier. Yo. Wow. Je kan het wel. Thank you. Marco, Thank you. Marco, wys vir pappa. Ja, dis mooi. Moet jy allemaal gaan sit en ek kan staan. goed. Nee, Mooi, nee? Johan, dit is joune, wat jy in skool gehad het vrijdag. Amper so. klein mannetje binnen.
Misschien was het voor mijn vrouwtje mee gegaan. En hij valt. Hey, hoe gaat dit nog uitgelegd? Hoe heb je een derde klank op? Kan jullie zien? Een derde klank op. Wacht even, dat was niet. Wat is jouw stuk? Mijn stuk? Dus zo'n stuk van een stuk. Ja, ik zoek mijn stukje. Maar toen was het gesneden. Dus een stuk is daar. Mijn net dan niet. Ik wil het nog niet. Dat maar wat rust. Nee, maar het is een gooi. Ik kan het niet. Bring je boot. Wat stop mijn phone? Niet voor jij. Dat kan ik. Dat is goed. Pas op. Maar toen kan het maar eerst niet anders doen. Dan kun je afvallen. Je mag niet zeker niet eens al genoeg koeken is van jou. Nee, ik ben goed zo. Kijk dan niet. En moet jij niet. Dan moet je het Nee, ik word ik ga het niet doen. Ik ga het. Ik Kan ik je voor? Ja, hier Bridgie. Ja, is Bridgie zo. Maar goed. Je moet hem op, Jep. Ja, ik zal. Anders is je in die moeilijkheid. Zit er nog een paar versierings op? Ah, zie, nou zijn bij je. Juist, zie je? Oeh. En draai het aan. Jij wil het Niks stellen. Koken! Woe! Je zit daar. Het is voor mij groentjes op. Zet gewoon de groentjes op het ding. Ik moet wassen niet zien. Gooi groentjes op. En het is zo oplaten hier. Het is een beetje versieren zo. Of niet jullie kunnen altijd. Ik doe maar nou, ik kan het auto niet te lekker. Ik begin het Ik vind die dit net voor jou. Oh, zeg. Is plastic ijs. Nee, is plastic ijs of papier, zullen we gaan zien. Nee. Ik samen. Plastic ijs. Bijna niet. I will give that one to Andre. Andre booked that one. Okay, dat is goed. Nee. Ik wil jou nemen. Ik doe niks op van je. Peppermint. Als je ready worden. Danny, maar ik kan het voor gauw doen. Ik heb ook gewoon niet. Kijk. Die zijn er. Allemaal naar koekjes. Allemaal naar overnaam. Je moet die koekjes wel lekker genoeg blijven. Want lekker pistool. Je moet die groen goed delen. Ja, ik chop het goed. Oké, chop het goed.
jy lekker partytjie? En jy, Ian? Ja, my seun. Wat is dit, Lula? Ja, dat is al mooi. En die ander ene? Go-on. Goku en Go-on. Daar's Goku en daar's Go-on. As jy nie van die presies seker dan kan jy dit afhaal, hè? Is dat eintlik Mieke, eet jy lekker? Schrijf gewoon. Yes, ik moest het. Marco. We spelen op. Wat? Marco! Hier is ding. Hier is ding. En ik ben die man zo zoek. Hier heeft ze. Sorry, hoe is het? Hier. Julle moet net vir my luister. Soos jy dit doen. Jan, kom trek aan jou skoene, sit jou lekker so goed hier in. Hallo, wat is jou nog weer? Kom bij. Sit jou onder bij. Kijk je de schoenen aan? Bring het jou wel. Bring het. Jullie is extra,